Zij staat voor de klas. Hij ook, maar nu even niet. Samen hebben ze één baan. Dit jaar zij. Dus hij nu even niet. Prettig geregeld. Zij is geen familie, maar wel kind aan huis. Ook hij is geen familie, maar hij huist er wel. En er huizen nog twee dochters in het buitenland. Prettig geregeld. Hanna, opschieten, naar schooltijd. Je thee. Ja. Het heet. Mijn tas. Mijn tas. Oh, hier. Nou, dat kan dus niet. Water bij gedaan. Ja. Te slap. Waar is mijn agenda? Oh, hier. Je boterham, schat! Ja. Het is woensdag, denk aan de vuilniszakken. Wordt slecht weer vanavond. Met auto's. En voetballen wordt ook niet uitgezonden. Zoek je wat? Ja, mijn autosleuteltjes. Leg ze dan ook eens op een vaste plaats. Nou, dit is mijn vaste plaats. Ja, ja. Oh, wacht even, mijn jasje boven. Ik heb ze al! Oh! Nou, waar is het nou? Nou, op de grond. Hè? Vallen zeker. Ja, dank je. Tot vanavond. De koffie wordt ook weer duurder. Ja. Hou nog een beetje van me. 9 cent. Ja. Dag! Hey, wordt er niet meer gekust? Horloge vergeten. Zo. Is het weer zover? Ja, dat komt vast door je wasmiddel. De vuilniszakken. Ja. Het zijn de verkeerde sleutels. Oh. En zou je me niet de sterkte wensen? Waarom? Nou ja, ik heb die milieutoestand. Oh, wacht even, daarom ben jij zo nerveus. Ja, nou ja, ik krijg niet elke dag een minister. Je haalt het jezelf op je hals. In mijn tijd had ik die flauwekul niet nodig. En aan mij luisteren ze zo wel. Ja. Hou er rekening mee dat hij misschien op de thee komt. Wat valt er nou rekening mee te houden? Thee is thee. Doe in ieder geval iets fatsoenlijks aan. Je ziet er niet uit de laatste tijd. Hey, die kan. Ja, ik moet op de hoogte blijven. Ik geef les. Wel trusten, ik zal wel werken. Kan ik het helpen dat het huishouden een en al sleur is? Arme jongen, heb ik je nou uit je bed getoeterd? Het is pas 11:30. Sorry hoor. Wel ja, nog sarcastisch ook. Eén woord en ik ben alweer weg. Zeg, stel je niet aan. Nou, doe die kleppers open. Zo mag ik het horen. Wat een ellende. Wees blij dat je je oude buurvrouw helpen kan. Dat ik niet in een bejaardenhuis zit voor jouw belastingcenten. Nou, start maar eens een keer. Ja. Ja, stop maar. Ik heb het al gezien. Doe die achterpoort maar open. Ja, even sleuteltjes. Zo. Je
Je benzine is op. Het lampje brandde niet. Dat is natuurlijk ook op. Trouwens, die hele auto van je is op. Ja, ja. Oh, dat zal Hanna leuk vinden. Je hele overhemd zit onder de smeer. Nou en, toevallig was ik het zelf. Wie doet er nou een goed overhemd dan als hij een auto gaat repareren? Nou wordt hij goed. Is het jouw auto of is het de mijne? Het is jouw hemd. Nou, het is toevallig een oud hemd. Dat had ik kunnen weten. Je hebt alleen maar oude, hè? Begin nou ook nog een keer, hè? Je mag wel eens wat nieuws kopen. Je ziet er niet uit de laatste tijd. Leed jij nou maar op dat hondenhok van je, hè? Nou, rustig, hondenhok. Nou, ga zitten, je kan weer rijden. Zeg, als jij er wat schoons aan trekt, dan kan je met me mee rijden. Moet toch naar de stad. Gaan we samen kleren kijken. Gezellig! Jij denkt er maar makkelijk over, hè? Ja. Waar moet ik de tijd vandaan halen? Ik moet nog een hele was doen. Ja, hallo. Dag. Nou, veel plezier, hè? Ho, ho, stop. Wat is er? Jij mag wel eens een nieuw verliesje kopen. Oh. Heel veel mensen denken dat het eigenlijk helemaal geen groot probleem is. Je ziet hier zo'n klein batterijtje. En je zou zeggen, nou, wat is dat nou eigenlijk voor een milieuprobleem? Zo'n batterijtje gooi je gewoon thuis in de prullenbak, gaat naar de vuilnisbelt toe en is dan eigenlijk klaar. Daar hebben we allemaal geen last van. Nou, zo denken 100 miljoen batterijtjes in Nederland er ook over. Want per jaar komen er 100 miljoen batterijen op de vuilnisbelt terecht. En als je die allemaal achter elkaar zou leggen, dan heb je een file van 5000 kilometer batterijtjes alleen al in Nederland. En dat zal duidelijk maken dat die batterijen eigenlijk een heel groot milieuprobleem vormen. Want als ze op de vuilnisbelt terechtkomen, dan komt er kwik op de vuilnisbelt. Dan komt er cadmium. Die zijn allebei heel erg giftig. En daarom is het eigenlijk zo slecht dat die batterijen niet in zo'n mooie bak terechtkomen, maar dat die eigenlijk in de prullenbak worden gegooid. Vandaar ben ik heel erg blij dat jullie vandaag hier een hele grote actie starten. En om hem officieel te openen ga ik nu het omhulsel eraf trekken. Jullie, hartstikke bedankt voor dit idee. En ik hoop dat alle scholen niet alleen hier, maar in het hele land het hele mooie voorbeeld zullen volgen. En tot de volgende actie, want de volgende keer kom ik weer terug bij jullie. Ik verklaar hiermee de batterijbak officieel voor geopend. Maak Edje blij met je oude batterij. Hey, is er nog voor mij gebeld? Nee. Dank je. Hey, moet je geen koffie? Nee, geen tijd. Ik heb een hartstikke klus voor de krant. Oh. Mijn was. Wat een dag. Nee, hè. Het is niet waar. Allemaal rood. Prettig geregeld. Meneer Krook, onze conciërge, heeft gisteren al het afval wat in en rond de school zwierf verzameld. Meneer Krook, ga uw gang. Alsjeblieft, excellentie. Ja. Dank u wel, meneer Krook. Het is een vreselijke bende. Dit is nou vandaag rond jullie school gevonden. En je kunt je voorstellen dat het niet alleen maar zo op jullie school eraan toe gaat, maar dat het eigenlijk overal in ons land er zo aan toe gaat. Hoe noemen we dit nou? We noemen dit zwerfafval. Dat wat dan wel in de prullenbak terechtkomt, dat is in voor heel Nederland alleen maar wat uit het huishouden komt, is 5 miljoen ton. Dat zegt jullie misschien niks. Dat is ieder jaar opnieuw. Dat is de trein van Amsterdam naar Barcelona vol. Ieder jaar opnieuw. En dat is dan afval wat we met z'n allen maken. En daarom is het ook van belang niet alleen dat we voorzichtig omgaan met afval. Ik maak er een bende van, zie ik. S**t zit er zelfs nog in. Maar ook dat we zorgen dat als er afval is, dat je dat in ieder geval op een fatsoenlijke plek opbergt. Want je kunt nou straks de school uitlopen. Dan denk je misschien, het zal mijn tijd wel duren. Maar vergeet niet dat alleen de kosten al om dit op te ruimen, dat die erg hoog zijn. En het is gewoon dom. We zijn met z'n allen dom bezig. En daar moeten we daarmee stoppen. Nee,
Laat ik het toch maar niet doen. Anders zit ik volgende week weer bij de Weight Watchers. Hou alsjeblieft op. Ik wist niet wat ik zag vanmorgen. Weer een kilo erbij. Van één keertje uit eten. Oh, dames, praat er niet van. Daar heb jij toch geen last van? Oh, nee? Voel eens. Nou, nee, dank je. Heb je ook grauw toiletpapier? Ja, links bij de havenmand. Ik krijg milieuvriendelijk bezoek vandaag. Ik ga de rol even omdraaien. Ik dacht dat jullie thuis de rol al omgedraaid hadden. Nou, deze nog niet. Zeg, heb je het of krijg je het? Nou, ik heb het al een hele tijd. Dan moet je toch eens een ander wasmiddel proberen. Hier, neem dit. Gebruik ik al jaren. Geen centje pijn. Ook geen jeuk? Nooit. En toch helder? Kraak. En je goed wordt er zo lekker zacht van. En geen fosfaat op? Natuurlijk niet. Nou, dan moet ik deze ook maar eens proberen. Dank u wel, dames. Zeg, ik had toch zoiets geks vanochtend? Mijn hele was was rood. Je moet iets afgegeven hebben. Je moet er geen bieten mee koken. Zeg liever wat ik eraan doen kan. Oh, dat kan ik je heel snel vertellen. Niks. Dat meen je toch niet? Nou en of? Ach, het kan de beste overkomen. En mooi rood is niet lelijk. Nee, toch? Hazan? Ja. Ja, ik geef het door. Dat zal hij leuk vinden. Ja, ik leg wel een brief in hier. Oké. Doei. Waarom dronk u net koffie uit een plastic bekertje? Omdat meneer Kook mij dat gegeven heeft. Ja, maar u had het toch kunnen weigeren? Nee, maar dat is een beetje onzin. Waar het om gaat is dat dit bekertje straks niet terechtkomt op diezelfde puinhoop. Zie, als straks dit bekertje terechtkomt in de afvalbak, dan is dat op zich een hele goede oplossing. Het is overigens veel beter nog als het inderdaad nog gewoon kopje zou zijn en zou worden hergebruikt. Maar je moet niet denken dat je van de een op de andere dag Nederland opeens kunt veranderen. Meneer Nijpels, waarom moeten er tussen de plakjes ham bij de slager nou zo nodig van die plastic velletjes? Dat is helemaal niet nodig, daar heb je helemaal gelijk in. Dat is ook volkomen onzin. Maar weet je hoe dat komt? Omdat als jouw moeder thuis komt en jouw vader die zit s'avonds de ham te eten en hij moet die twee plakjes van elkaar halen, dan vindt hij dat onplezierig. En dan vindt hij het gezellig als daar een papiertje tussen zit. Maar je hebt volkomen gelijk, dat is helemaal niet nodig. Okay. Je hebt helemaal gelijk. Ja, dacht ik ook. Ik ben het ook. Hallo, Twees. Zeg, kijk eens wat ik gekocht heb. Oh. Hoe vind je? Ja, leuk. Frisse kleurtjes. Zal je goed staan. Pas hem eens. Hoe bedoel je? Trek hem eens aan. Hij is voor jou. dat meen je toch niet? Ja, die heb ik voor je meegebracht omdat je zelf geen tijd had. Nou, oh, wat aardig van je. Is het wel de goede maat? Ja. Niet te lang? Zo. Oh, zeg. Nee, die zit je als gegoten. Oh, je ziet er meteen een stuk beter uit. Vind je? Ja, en wat denk je dat ik daar nou voor betaald heb? Nou, je mag een gegeven paard natuurlijk 65 gulden. Oh. Ja, dat kan je toch niet voor laten hangen, hè? Nou, Trace, dat had je niet moeten doen. Heb je de bon nog? Ja, dat geld komt wel. Dat reik je morgen of zo maar eens een keertje aan. Hè? Zo, daar zijn we. Meneer Nijpels, mag ik u mijn trui... mijn Joris voorstellen. Wat een verrassing. Leuk dat ontmoet, meneer Nijpels. Dit is mevrouw de Graaf, onze vriendin en toeverlaten. Ja. Zegt u bij de reis hoor. Plezier, kennis maken. Gaat u zitten. Graag. Wilt u iets drinken? Koffie, ja. Thee of iets bitterigs, wijn, sherry? Nou, moet ik even kijken.
Het is na 5 uur, dus een sherrytje mag wel gaan. U heeft geen horloge? Nee. Oh, draag je nooit een horloge? Ik draag nooit een horloge. En toch bij de tijd. Ja, maar graag een medium als kan. Een medium. Drank is jouw afdeling, Hanna. Ja, en medium. Jij ook een sherry? Ook medium graag. Ja. En jij zeker een besje, Therese? Nou, geef mij maar een lekkere Jor. Op jouw leeftijd, Therese? Joris. Hoe bevalt het u nou eigenlijk als huisman, zo de hele dag thuis? Ja, prima. Alleen je bent nooit klaar. Maar het moet eigenlijk een hele grote overgang zijn, zo opeens. Van het lesgeven van school naar het huishouden toe. Oh, dat valt wel mee, hoor. En trouwens, het onderwijs is tegenwoordig ook een huishouden van Jan Steen. Nou, dat is dan niet aardig tegenover mijn collega Deetman. Dat is ook een huisman. Nee, geen huisman. Dat is minister, collega. Oh, is minister. Ja, ik ben een beetje uit, maar... Dat merk ik, ja. Wat heeft u trouwens een mooi wit over? Dan mag ik u vragen, hoe krijgt uw vrouw dat zo mooi wit? Gewoon met fosfaatvrij wasmiddel. Wat? En dan toch zo wit? Hoe bestaat het? Ja, u kijkt erbij alsof u het niet gelooft, maar dat is echt onzin. Want fosfaatvrij wasmiddelen, die wassen natuurlijk even wit, zeg ik er altijd bij. En ze zijn dikwijls nog goedkoper ook. Kunt u eigenlijk uw trui nogal goed houden in de was? Nou, deze heb ik pas gekregen, dus ik weet nog niet... Zo, daar ben ik. Oh, Hanna. Een sherry voor u. Dat was heerlijk, dank u. Alsjeblieft, jonkie. Dank je wel. Voor jou, Therese. Ja. Zo. Nou, op het milieu, zou ik zeggen. Ja, oh, ja, op het milieudag van de school. Ja, bedankt. Ja. Meneer Nijpels, ik wil u nogmaals bedanken voor het feit dat u... ondanks uw drukke werkzaamheden bij ons op school hebt willen komen. En als blijk van waardering wil ik u graag dit cadeautje overhandigen. Dat is overdreven, ik heb het graag gedaan. Het was bovendien heel leuk. Ja, wij vonden het heel gezellig. Oh, dat is schitterend. Hoe weet u dat ik... Ja, dat had ik ergens gelezen. Vindt u het leuk? Oh, prachtig, schitterend, ja. Ik heb thuis een hele grote trein met wel 10 of 15 locomotieven. Ik ben echt liefhebber al van jongs af aan. Ja, toen ik 16 jaar was, was ik er ook gek op. Maar ja, het... Oh, wacht! Ogenblikje. En nou ermee gestopt? Wacht even. Niet weglopen. Meneer Nijpels, wat hebt u een mooie jas aan? Vindt u mooi? Dit, ja, leuk. Ik ben zo nieuwsgierig. Wat staat er nou eigenlijk op? Er staat op stop de zure regen. Oh. En dat is een stropdas die we speciaal hebben uitgebracht in het kader van de strijd tegen de zure regen. Ja, ja. En denkt u dat dat helpt met een stropdas? Nou, het zal niet helpen, maar je kunt niet genoeg aandacht vestigen op de zure regen, want we zijn er met z'n allen verantwoordelijk voor. Ja. En hij is, dikwijls zeggen wij, zo lelijk dat iedereen hem wel moet zien. Kijk eens wat ik heb. Dit had ik altijd nog bewaard. Voilà. Zo, dat is fraai. Hè? Dat is heel mooi. Ligt een beetje door elkaar heen, maar... Ja, een beetje zonde om zo overzichtig op te werken. Ja, ja, ja. Een Duitse spijzenwagen. Dat is een heel oud model. Het is meer plastic, geloof ik. Hebben we vooral geen kind meer aan. Oh, ik heb vanmorgen nog tegen hem gezegd dat hij iets fatsoenlijks moest aantrekken. Moet je hem nou zien zitten in die trui? Ja, is dat leuk, hè? Leuk? Hoe haalt hij het in zijn hoofd om zoiets te kopen? Je kan hem ook nooit ergens alleen op afsturen. Oh, je wordt bedankt. Die heb ik voor me gekocht. Nou, dan word jij bedankt. Ik heb een hele grote baan. Ah, ik ben met 15 locomotieven. Die bestuur ik nu op dit moment met de computer zelfs. Met een computer? Ja, die kan ik met de computer laten starten en allerlei rangeerschema's erin laten zetten. Ja. En reis je dan zelf ook veel met de trein? Nee, helaas. Heel weinig. Hoewel dat wij... Dat is wel jammer, hè? Want openbaar vervoer is natuurlijk wel goed voor het milieu. Ja, maar ik doe er in ieder geval thuis wat aan. Ja. Ik moest toch naar de stad. Nou, toen liep ik tegen die mooie trui op. Goed, jullie hebben zeker toch nog wel de bon, hè? Want als je het niet erg vindt, dan ga ik hem ruilen. Dat kan niet, hij was afgeprijsd. Ook dat nog. Hoeveel kost die? 65 gulden. 65 gulden voor zo'n... Stil, stil. 165 was die. Nou, en als je zo bezwaart, neem ik hem van je over, dan draag ik hem zelf. Hey, Therese, luister nou. Wacht even, ik ga even met je mee naar huis. Hier. Ed, dat ziet er weer hartstikke leuk uit. Dat ziet er heel mooi uit, ja. Ja. Mijn jongenshart gaat weer open. Ja, dat is jammer, want je zou nou eigenlijk tijd genoeg hebben om er ook eens naar om te kijken. Ja, het is wel zo, sinds ik huisman ben, hè, heb ik veel meer tijd om over de dingen na te denken. Over alles en nog wat. Het verdiept mijn leven. Pas was ik de wc aan het schoonmaken, hè, en opeens dacht ik aan het mestoverschot. Daar heb ik toch een hoop ellende van in het milieu. Ja. Waarom wordt die mest nou niet direct van de boerderijen afgevoerd in pijpleidingen? Die pijpleidingen voeren direct naar de oude staatsmijnen in Limburg. Daar dumpen we de hele zooi, maar daar laten we niet bij. We voegen de microben toe en dan winnen we nog een heleboel biogas ook. Wat vind je ervan? Ja, het lijkt een aardig idee, maar in de praktijk dat het niet werkt. Zo weet ik er nog een hele goeie, Ed. Dat gat in de ozonlaag, hè,
Daar heb jij toch ook last van, hè? Ja, daar hebben we met z'n allen last van. Met z'n allen last van. Waarom knallen jullie nou niet gewoon een raket met ozon, hup, in dat gat? Techniek staat voor niks, dus het moet prettig te regelen zijn. Joris, wat... kun je even komen? Even niet. Nou, Ed, denk er even rustig over na. Nee, kom even. Ja, ik kom. Zou je niet eens met het eten beginnen? Ja, dat kan ik toch moeilijk doen zolang hij er nog is. Hoe bedoel je? Wat zou ik nou bedoelen? Hij blijft toch eten? Wie? Hij? Sst. En dat moet ik nu pas horen? Nee, ik heb opgebeld vanmiddag. Gebeld? Wie is er nog eet? Jij of ik? Nee, Hassan heeft aangenomen. Hij zou het doorgeven. Dat heeft hij dus niet gedaan. Dus, ik heb er niet op gerekend. Oh. Vreselijk. Die trui. Oh. Nou, wat gaan we nou doen? Nou, tosti. Dat kun je niet maken. Jawel. Is zo gebeurd. Weet je wat? We nemen hem mee naar de Vergulde Karper. Ja, ben je nou gek zeg. Wat denk je wat dat gaat kosten? Weet je kan moeilijk met hem naar de snackbar. Oh. Nou, vertel jij het dan maar even. Ga ik me intussen verkleden. Oh. Nee. Zeg, Ed, het wordt tijd dat we een hapje gaan eten, vind je ook niet? Hoe laat is het? Tegen 7. Zo laat al? Ja. Ja, de tijd vliegt tussen de rails, hè. En het eten is me gewoon door mijn hoofd geschoten. En ik zeg net tegen mijn vrouw, laten we maar gezellig met elkaar buiten de deur gaan eten. Ja, ik zou het graag doen, maar ik moet om 8 uur spreken op een vergadering van Greenpeace. Dus dat lukt me niet, denk ik. Oh, wat jammer. Ja, sorry, dat moet ik even aan mijn vrouw melden. Oké. Oh. Hanna, weet... Wat heb je me nou geflikt? Is dat je sexy? Nou, mijn dure witte blouseje. Ongelukje en mooi rood is niet lelijk. Nou, kluns. En dan nog stiekem onder op het stapeltje leggen ook. Je deed toch niet dat jij de enige bent die gespierd is, hè? Kijk, de hele was rood. Die rotsokken die jij hebt meegebracht, hebben afgegeven. Nou, had ze dan zelf gekocht? Dit blouseje moet op de hand gewassen. Ja, het moet er tussengeraakt zijn. Ach, hou toch op, jij. Als je niet ligt te slapen, dan sta je te slapen. En ik maar werken. Dan moet je eens even goed luisteren. Voor mij hoef je niet. Jij moest er nodig. Oh, gaan we een beetje op die tour? En dan moet ik zeker nog dankbaar zijn ook. Ja, doe alsjeblieft die vreselijke trui uit. Hoezo? Nou, dan wil je toch niet mee naar de Vergulde Karper? Wij gaan helemaal niet naar de Vergulde Karper. Hij redt het niet. Hij heeft om 8 uur een spreekbeurt. Ook dat nog. Nog eentje, meneer Meppers. Wat gaan we eigenlijk mee doen, Hassan? Voor die stadsbrand. Goedemiddag, ik ben de chauffeur van de heer Nijpels. Oh, nou, komt u binnen. Wat vindt u dat nou vervelend? Nee, dat is helemaal niet vervelend. Ik vind het een heel erg leuke middag geweest en een schitterend cadeau. Misschien kan ik wat boterhammen klaarmaken om mee te nemen. Nee, u heeft helemaal niet gegeten. Nee, dat is helemaal niet nodig. Het zal niet de eerste of de laatste keer zijn dat ik de auto instap zonder dat ik heb gegeten. Ja, we moeten nu toch echt gaan, meneer Nijpels. Nou, we gaan er vandoor. Nou, tot ziens. Tot ziens. Wilt u misschien nog even gebruik van het toilet maken? Dank u wel dat u heeft willen komen, meneer Nijpels. Ja, ontzettend bedankt en tot de volgende keer. Ja. Oké, dag. We lopen even mee. Ja? Ja, ja, ik heb heel veel stapjes onder. Ja, nogmaals bedankt. En niet harder dan 120, hè? Ja. Denk aan die zure regen. Ja. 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 Nou, het is mijn wagen niet. Maar... Moet je maar van willen. Hassan! Hassan! Wat is het? Waarom heb jij niet doorgegeven dat Nijpels zou blijven eten? Ik heb je een briefje neergelegd. Wat voor briefje? Ik heb geen briefje gezien. Op het aanrecht. Laat me zien. In de keuken. Kom maar. Hier, op het aanrecht. Ja. Hanna heeft gebeld. Nijpels blijft eten. Onbespoten. Alsjeblieft. Leuk. Wat wou Hanna ook weer hebben? Een patat in een satéetje. Hé, hé. Kijk nou eens. Alsjeblieft, eet je smakelijk. Nou, dat is dan prettig geregeld.